Zo, goeiedag iedereen te Hulst. Hulster Dweldag editie 30. Ik ben hier even aan de locatie van het Oud Hulst. Zo'n beetje de sfeer. Ja, ik ben even op een moment. Er is een Poolse moment, maar bon, ik ga verder op mijn wandeling. Ja, verder is er hier enorm veel volk. Het is natuurlijk ook wel op het moment terug van boodschappen te doen hier op zondag. He. Ah, daar is er nog een bus met muzikanten. Even interessant. Dat is een drukpunt hier geworden, vooral nu, ja, natuurlijk op zondag. En dan daar de parkeerplaats met de campers, de binnenstad terug. Dat doen ze espresso. Je verzet het niet. Daar moeten we dan even op de stoep zetten voor de mensen. Dus ook voor de locatie hier van het Oud Hulst. Ja, het is natuurlijk wat geduld hebben op vandaag. Hè? Ja. Zo, het verkeer van de scharnier daar zit al in een kleine file. Maar bon, er was hier wel een mooie plaats om te parkeren, hè? Hier naast deze bus. Dus ja, hier is er toch wel een parkeerplaats. Met de mensen tijdelijk. Zo, beste mensen, de sfeer.
Wow, hier aan het Oud Hulst ook wel interessant. Voor de kleinste. Nu met het mooie weer. Je hebt die speeltuin aansluitend. Parkeer je fiets nou eens. Ja, maar ik heb eigenlijk een tijd voor, daar verandert niet. Dus hier aan het Oud Hulst zie je ook nog het bord daar, Gare Centraal. Centraal Station, hè. Dus Centraal Stationplein meer bepaald. Maar je moet die kant op. Met de scoot langs die kant, ja. Ja, dan kun je zo op. Dus is normaal geopend van donderdag tot en met zondag. Altijd van 11 uur in de ochtend. Dus ik ga even op een betere locatie. Ja, je ziet ook de bezoekers hier aankomen met de fiets. Ja, ik ben ook met de fiets. Ik heb hem even achtergelaten, wat verder dan aan de Action. Hier is het ook veel verbeterd met die nieuwe inrichting. Je hebt ook een snellere doorstromingsverkeer. Je ziet hier ook wel duidelijk, er was zoveel verkeer en nu het gaat allemaal wel snel.
Ik zal bij. Ik was het gelijk. Ik kan een beetje dan.